Hi, goeienaand, dominee. Hi, goedenavond, zuster Sari. Gaat het goed? Ach, nee, bij je goed, dominee. Hoe gaat het met dominee zelf? Ach, die genade draait hier, zuster. Mag ons zitten? Ja, zeker, dominee kan maar komen. Ja, zuster. Ik heb het maar net goed geacht om een paar rondjes te doen... om dominee Herman voor te stellen aan een paar gemeenteleden. Dominee Wieseman? Die is dominee Herman. Zuster Sari. Bly te kennen, suster. Ek het al baie van u gehoor. Ja, ik hoop dat daar net een goede dominee. Zuster Sari, zo laat me toe om ambtelijk onze kerkse nieuwe waarnemende dominee aan u voor te stellen. Wie gaan waarnemen wat ze kerk? Dominee Herman gaan voor die volgende 2 weken waarnemen. En ook zodoende zijn theologische praktisch bij ons voltooien. Laat ik ook recht verstaan, dominee. Die nieuwe dominee gaan voor 2 weken onze gemeente leiden. Helemaal correct, zuster Sari. En ek is opgewonde om tot die beskikking van die gemeente te wees. Ja, nee, is wonderlijk, dominee, maar... Ik wil het weer, dominee, kom het dominee precies de dominee Herman is aan mij komt voorstellen. Het is een beetje bij moeite, dominee, voor iemand weekjes gaan zien hoe de volgende 2 weken niet. Ek wil nog nie inmeng nie, suster, maar het ek so pas reg gehoor dat u vir die volgende 2 weke nie by die kerk gaan wees nie? Correct, dominee. Mag ek vra hoekom die lang afwesigheid? Niet eindelijk, dominee, is personal matters. Dominee Herman, ik moet wel noemen aan u. Zuster Sari is een speciale gemeentelid. En ons heeft een baie goeie verstandhouding. Goeie verstandhouding in watter opsig, dominee Venter? Dominee Herman, ik zal later alles aan u verduidelijken. Dit sal goed wees, dominee Venter, want dit kom vir my so voor asof Suster Sari net kerk toe kom wanneer dit haar pas. Ek wil nou nie kras klink nie of ek wil nie spreek namens u wat die gemeenteleier is nie, maar vir my persoonlik is dit onaanvaarbaar. En wat precies is nou zo onaanvaardbaar? Dis 'n handel teenoor die kerk, suster. Right, daar is het nou. Dominee, kom ik over vannacht 2 dingen strijd, nee? Van nou af noem je mij Sari. Ik en jij is nou niet meer op een zuster en een dominee level. Ik zal voor jou zeggen, jij. Ekskuus? Ah, jij hebt mij recht gehoord, dominee. Nou ja, toe. Dan is ons weer op pad. Dominee, zit. Dominee, ik weet niet wie jij is. Je kent elkaar van geen kant af. Maar ik moet het zeggen van iemand. Wat zo pas die dorp aankomt, wie voor 2 weken hier gaan wees. Kies jij al reeds violence en jij hebt al reeds die leeuw wakker gemaakt. Die 2 weken kan voor jou baie vannacht kort raken. Is dit 'n dreigement? Wanneer? Ze waarschuwing. Want in mijn huis word ik hier gezegd niet. Dominee Venter, ek dink is beste dat ons maar loop, want net toe sê ek iets wat kon gebly het. Dat is een goede idee. Loop voor ik iets doen wat mij weer gaan tronk toestuur. Weer? Als zo zei ja. Dominee Venter, ek dink ons moet loop, want ek hou my nie op met kriminele elemente nie. Dominee, je kan maar zomaar lopen met je collega, want jij die problemen aangebracht. Zuster Sari, ik vraag nederig om verschoning. Ja, oppadeer toe, dat is fijn, ja. Dominee Herman, ik heb dan gezegd, zuster Sari is een speciale gemeentelid. Maar je kunt zeggen, hier klinkt de speaker. Ja, wacht. O ja, sorry. Ek is nie een van julle nice guys dominees wat saam met julle almal wil vriende wees nie. Ek sal geen vorm van disrespect van u af aanvaar nie. Verstaan ons mekaar? Nou verstaan goed die. In mijn huis zal ik ook geen disrespect aanvaren. Zo doen jezelf een gunst. Loop voor je gemoerd wordt. Geen disrespect, dank je. Hallo julle, Thomas hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekeken het. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.